Guys, what's up? It's your boy Nikolai aka Rotas Director. Soos baie van julle weet, het my album recently gedrop en ek hou van collaborate met verskeie artists in verskeie ways en maak nie saak wat ek craft sê en Delphi, ek sal het appreciate en love en ek het gevra vir sy Mattie om 'n live skits te doen terwyl ek perform by my album launch. Ek het baie kans gekry om aan te kyk. Dus ik was me nog bezig in elkaar met alle regelings en goed. Maar hij heeft het eventually van mij gestuurd. En ik heb het hier bij mij. En we gaan gewoon net kijken hoe lijkt het. En net voor hem een review geven. You know, as if finally, I'll do it myself. Thank you, Say. Let's go. Just today. Yesterday. Yara, wat doen we? Hi. Live skits. Oh my days. Say my team. Say my team. Wait, die camera. Walang mabito. Shoo. Shoo. Nee man, jullie moeten hier weer zo moeten. Dit is hem zeg. Dit is hem zeg. Baie dankie sy met die maar zie jullie gaat zeggen man. En als jullie ook zo request het boek hij man en wat. Nee, dit is amazing. Ik appreciate art in general. Als ik rijk is, kan ik net zulke skitsen. Nee, ik ben cool van dit.